Rubriek nummer 8, aangeboden door de gemeente Leeuwarden. We gaan opstellen, dames en heren, op kop geplaatst. Pelle 545. Dan opstellen Rutger 546. Nisse 544 en Siebren 547. De lichting die zich voor de tweede keer mag presenteren op deze zaterdag van de hengstenkeuring. En dan is het goed om te zien of de paarden goed doorontwikkeld zijn. En voor Pelle is dat zeker het geval. Hengst heeft een hele mooie ontwikkeling doorgemaakt. Een hele opwaarts gebouwde hengst met een sterke bovenlijn. Goede romprichting dus. Hard beenwerk. Een stap die voldoende aansluit. In draf had hij toch wat moeite om in zijn ritme te komen. Bleef daarin wat strak in zijn bovenlijn. Daar zouden we graag nog meer zien dat hij zijn correcte exterieur meer om zou zetten in een hele gedragen beweging. Maar een heel mooie eerste plaats voor Pelle 545. En op de tweede plek Rutger 546. Een rassige hengst die iets royaler gelijnd zou mogen zijn. Heeft spijkerhard beenwerk, stapt vlijtig en draaft met een heel mooi voorbeengebruik. Zou daarbij nog iets meer in verbinding mogen draven. Rutger 546. En wederom nemen we de eerste twee hengsten mee naar het kampioenschap Jongere Hengsten. Dank aan de gemeente Leeuwarden. Mooi dat wethouder Gijs Jacobsen tijd heeft vrijgemaakt om hier persoonlijk de hulde te brengen. We gaan, dames en heren, de eerronde inzetten met mooie muziek erachter. En nog even genieten van Pelle 545 en Rutger 546 die terug zullen komen in de kampioenskeuring. En uiteraard ook een prachtige presentatie van Nisse 544, Siebren 547. Leeuwarden.